Ah, ik heb er wel wat zien. Zo. De mensen die ben nieuwsgierig hoe het met Frans gaat in deze coronacrisis. Ja, goed zo. En ik kreeg geen drank meer. Dat, ja, ik zat wel weer zitten. Ik haal daar wel bezigheden, maar ik moet al daar even het veta. Nou, ik pas wat op mijn oude mam. Want die had laatst een hersenbloeding gehad, dus daar had ik wel bezigheid mee. En nog maar door, en dan had ik wel bezigheid. Nou, dan kom ik nou zo'n hoge ding aan ta. Hey, en men had wat geld over. Hey, maar wat dan eerst wel gauw hier in de henne. En dan is weer een mooi ding en dan keepers weer wat. Dan zit dat dus nog zo gauw net. Dus voor mij had het wel voordelen. En ik kan de boel wat opraden om het doorheen. En ik kom gewoon echt nog wat rond daar. Voor mij valt het wel wat mee. Maar ja, als de wereld zijn, als de berichten juist en dus juist wat er al hier in de wereld gebeurt, ja, dan zegt het er net best. Maar ja, de geleerden had 20 jaar lang al voorspeld dat gemiddeld om 100 jaar, dan komt er een pest. Hey, en ik bedoel, ja, daar winnen er net op berekenen en nog zegt hij mij, dat is net best. Hey, en de economie staat in, het kost het handvol geld en al je werkelozen, dus in wezen de ramp net overzien. Maar ja, wat doen we eraan? Wie zit er ermee? Ik zou zeggen, het enigste is, je moet er geen oor ontsmetten. Hey, of zo zei ik dan een boerel extra, maar dat dokt op het heen net meer, want dan komt het echt net goed. Maar ik wasje de handen dan even met spiritus en zag 85% alcohol, dus dan ging het virus wel daar. En afstand houden, ze voelen me ook afstand houden. Hey, en als alle mensen hun daar aan houden, hey, dan stoort het virus vanzelf uit. Maar er zijn altijd mensen die horen er geen rek aan mij, onverschillige mensen. Al je flauwe kuil, dat had niks aan me haken. Nou ja, en die verprutst het dan weer. Hey, maar je moet er wel om denken, wie kan als er zo'n sterk worden, maar er zijn protte mensen die het wat onder de leer hebben, die het kwalen en ziekten hebben, en oude mensen, en die worden de dupe ervan. Dus wie moet dus verantwoording wel kennen. Hey? Ik zou zeggen, afstand houden. Of u er al je mijn kwamen horen, want het virus verspreidt hemzelf, de mensen verspreiden het. Dus als we ons aan die regels houden, dan roeien we het vanzelf uit. Peerske, ja, ach, ik ben een gelovig man. Hey, ik wil wat het is dat in de Bijbel staat. Hey, en als we ons daar wat meer aan houden, dan gaan we weg een hele wereld. Hey, maar de Bijbel leert dat het leven teruggaat. Hier is nou een leven na dit leven. Hey, dan komt het correct. Och, heerlijk, nog maar eens hier lezen zien. Nou, we gaan weg naar je met de peerske. Och, heerlijk. Het is net een aardigheid. Ik ga er hier zit op kogel en ik denk bijzonder nog lezen. Nou, ik wil 12 lezen. Ik kan er weer bij lezen, joh. Ah. Nou, dan zullen we wel, daar het mensen wel blij mee worden.